pueblo está generalizar lo cual está pasando. Y esa es manera nos está repitiendo constantemente, no está de nos manda, está demanda del Ministerio Público y a nos mes y mi persona personalmente está guardando ansiosamente para el día que viene delante para pensar qué está pasando. So, nós, ninguém nos ha com a história tem cada outro. Não te invita a mim aqui para papel riba e coisa, pero a investigação não está de man de corpo policial of die man. Está de man die Landsrecherche e Ministerio Público OM. Dus ik kost riba verdachte en wat op aan mij. Weet je, mijn naast nada hoe ik kost. En dat is ja, para mim en voor onze organisatie het está gewoon nos tem pergunta também riba e coisa. Pero en otra para nós. Eu tenho contato com a família en kijk, het is gewoon het lamentabel, het is verschrikkelijk situatie wat er is gebeurd. En kijk, ik leef en wij leven met de familie mee. En net als de familie willen zij dat er uitleg komt en dat er vragen komen en dat er justice komt en dat wil de samenleving ook. En dat willen wij ook. En die gevoelens zijn volledig te begrijpen. De boodschap is, wat ik net al aangaf, kijk, ondanks dat dit incident vreselijk is, en dit incident is er één te veel, dit mag niet gebeuren, deze jongen hoort niet te overlijden, die hoort gewoon thuis te zijn. Dat is verschrikkelijk. En nada más, daarover heb ik geen enkele andere opmerking dan dat het verschrikkelijk is.